Ik ben Frans Okkeloen. Ik ben oprichter van het IAB, het Instituut voor Audio- en Belichtingstechniek, daar waar we hier vandaag zitten. En ik ben al in 1977, heel lang geleden, begonnen met het mixen van bandjes, niet gehinderd door enige kennis van zaken. En ik kwam er gaandeweg al achter dat er heel veel te leren was. Begin jaren 80 kwamen al die Nederlandstalige bands op, zoals Doe Maar en Het Goede Doel. En ik had het geluk dat ik de zaalmix kon gaan doen voor Het Goede Doel. Dat waren Nederlandstalige teksten die men dan toch wel graag wilde verstaan en mee wil zingen. Dus daar kwam het veel meer het focus al te liggen op duidelijkheid, verstaanbaarheid, op clarity. Hoe hou je die spraakverstaanbaarheid goed? En uit studie wist ik dat als je geluid vanuit het midden projecteert, dus ver van de zijwanden, midden boven het toneel projecteert, dat de spraakverstaanbaarheid zeer te goede kwam. Zo'n speaker midden voor noemen we een center speaker, of als je er meer zijn, center cluster. Dat was stap 1. En daarmee, met zo'n center speaker, kon ik het geluid meer naar het midden trekken. Want zonder center speaker hadden we alleen maar links-rechts. Zit je aan de ene kant van het publiek, hoor je maar één speaker. Dus de artiest staat hier in het midden, die vertelt het verhaal, daar wil je bij zijn. Maar het geluid komt helemaal vanaf de zijkant. En dat was een groot probleem. En dat heb ik toen voor het eerst eigenlijk goed kunnen oplossen. Dat heb je bij Toon voor het eerst gedaan? Dat heb ik met Toon voor het eerst gedaan. En die technieken werden ook wel toegepast bij musicals. En dan praat ik over eind jaren 80. En daarna ben ik er niet meer zoveel tegengekomen. Want toen kwamen we in het computertijdperk en daaraan verwante, daarmee uit ontwikkelde geluidssystemen. De beroemde line arrays, al die kasten links en rechts. En dus dan heb je links en rechts van het toneel een hoofdsysteem. En daarin zijn we eigenlijk na 40 jaar live audio eigenlijk helemaal in verstrikt geraakt. Op een gegeven moment dacht ik, we moeten weer eens even terug naar het begin. Want het is interessant. Namelijk in 1972 had je in Amerika een band die heette The Grateful Dead. En met Jerry Garcia en nog wat mensen. En die hadden ook al geluidssystemen, speelden veel open airs. En die jongens die daar toen bij betrokken waren, die hadden al zoiets van, de beste manier om een band te versterken is toch speakers achter de muzikanten te maken. Dus de speakers boven de drums, speakers voor de vocal, voor degene die zingt, voor de keyboards, voor gitaren. En vanuit dat punt alles versterken. Hun idee was, want dan heb je allemaal bronnen op het toneel. En waar je ook staat in de zaal, ofwel op het veld, die bronnen die vermengen zich. En dus is die balans altijd goed. Je had toen ook nog geen technicus die in de zaal zat te mixen. Dat werd allemaal vanaf het toneel in balans gezet. En omdat die balans klopte het voor het heel grote, voor het publiek. En ik heb daar de rapporten die je erover kunt lezen, is dat men zo verbaasd was over de duidelijkheid, de clarity van het systeem. Dit systeem, de Wall of Sound werd het genoemd, dat vond ik een heel inspirerend concept. En ik dacht, dat moet weer opnieuw eigenlijk te maken zijn. Het ging destijds ter ziele vanwege de tour technology die nog lang niet zo ver ontwikkeld was. Het was te duur, te moeilijk om het allemaal te bouwen. Maar dat zou nu veel anders kunnen. Dus ik ben met dat idee aan de gang gegaan. En ben nu een systeem gemaakt, ook met luidsprekers achter de muzikanten. En dan kun je zeggen, oh help, dat gaat allemaal rondzingen. Rondzingen is dat die microfoon, die luidspreker die gaat dan in de microfoon, die versterkt in zichzelf en begint het te piepen. Iedereen kent dat wel ergens, heeft dat wel eens gehoord. Maar als je maar één microfoon hebt en één luidspreker, dan is de terugkoppellus, zoals we dat noemen, eigenlijk maar heel klein. Heb ik heel veel microfoons op één luidspreker, dan heb ik heel veel koppellussen en dan gaat het dus veel sneller rondzingen. Toen ik op een gegeven moment met dat hele concept van de speakers achter de muzikanten aan de gang ben gegaan, heb ik wel gekozen voor de R12-luidspreker van Quint Audio. Want dat was een buitengewoon bijzondere luidspreker, omdat hij in het tijdsdomein, zoals we dat noemen, was hij zo ontzettend recht. En dat betekent ook dat zijn klank, wat je erin stopt, komt er zeer natuurgetrouw uit.
Je had nergens rare pieken en opslingeringen. En dat is belangrijk even om rondzingers tegen te gaan. Dus dat je niet ineens dat begint te piepen, omdat die muzikanten er nu helemaal voorlopen. Dat systeem is zo weergeloos goed en werkte daar prima voor. Ik heb later ook voor een akoestisch ensemble ditzelfde concept toegepast. En daar heb ik dan de wat kleinere kastjes, de U26's, voor gebruikt. Werkte ook uitstekend. Dus, Nou, wat ik zelf heel erg bijzonder vond, is we stonden met die muzikanen op tour zowel in openluchtsituaties als in de grote concertzalen, zoals de Vereniging in Nijmegen. En ik heb toen het systeem kunnen gebruiken door met name die stem over een aantal luidsprekers in de zaal die ik erbij heb gehangen, waardoor die nagalm die in die zaal hangt, die is gemaakt voor mooie grote symfonieorkesten. Ruim 2 seconden nagalmtijd. Misschien dat het in die zaal en de vereniging ietsje korter is, maar niet veel. Maar zo'n zaal is desastreus voor gesproken woord. Omdat de klinkers, A, O, U, die blijven veel langer hangen in die galm, en maskeren de veel korter klinkende medeklinkers. Met als gevolg dat niemand die tekst verstaat. Nou ja, ga je naar Brigitte Kaandorp en je kunt de teksten van de liedjes niet verstaan, dan is je show weg. Dan heb je geen show. Met dat systeem, dat gescheiden systeem van stemmen en orkest, had tot gevolg dat het dat het orkest echt stond als een huis en dat het toch heel goed verstaanbaar was op elk niveau, want er zitten tripelcons in. En dat was toch ook een bewijs dat het zo ontzettend goed werkt. Ik deed het werk ook in het kader van een Master of Music die ik deed bij de HKU, bij Muziek en Technologie. En een van de mensen die mij daarin begeleidt, Elko Grim, die gaf ook als compliment van dat je op deze manier nooit tegen zo'n zaal aan het strijden, aan het vechten bent, maar dat je op deze manier juist vrienden blijft met je zaal. En dat is eigenlijk wel wat het is.